gotta cool it down. Extra. Like now for your number. Anton. Nee. Tijd. Nee, tijd. Ja, valt wel mee. Wat? Papa komt eraan. Nee, maar papa is aan het strand aan het fotograferen. Het strand. Oké? Hi, holding mommy's hand. Anton, ga je wat zagen? Wat ga je zagen? Hout? Oké, goed zo. Denk je dat je veel hout vindt op het strand? Heel veel hout, hé. Oh, but the sand will be hot. You need your shoes on. Come on. Yeah, it's on the tape, look. Yeah. Really? Ja, maar dan moet ik niet zo opleggen. Maar dan? Anno? Zullen ze naar het strand gaan? Geef ze vijf. Eerste vijf. Nog een keer. Hard.